Outra semana, nós começamos um programa de Fit Teens. A meta principal de Fit Teens está que durante e depois do programa, o jovem move 60 minutos por dia e também come saudável. Met collega Urbano zijn we bezig eigenlijk met het project Een Gezonde School. En een van de eerste activiteiten eigenlijk die wij organiseren is een cursus voor de leerlingen uit de cyclo-basico-klasse. En die cursus heet Fit Teens. Is eigenlijk bedoeld voor alle leerlingen die zich bezig willen houden gewoon met een gezonde levensstijl. Waarbij ze dan gedurende 12 weken eigenlijk les krijgen van mensen van de jeugdgezondheidszorg. Ze gaan ook werken aan een fitheid. Ja, samen met een sportinstructeur van Ibiza worden er fitheidstesten afgenomen, de BMI wordt gemeten. Er allerlei leuke spelletjes, teamwork opdrachten, worden die kinderen gewoon, proberen ze gewoon de fitheid te verbeteren van de kinderen. Om zodoende eigenlijk de kinderen bewust te maken van een gezonde levensstijl in de hoop dat ze dat gewoon eigenlijk zullen gaan hanteren. Begint het programma binnenkort? Ja, aanstaande woensdag, 19 februari, beginnen we op school. 's Middags. De eerste weken zal gaan over onderwerpen zoals hoe noem je dat? Bewust van je eigen gedrag, relatie met je ouders, relaties met vrienden. Het is eigenlijk het eerste gedeelte wordt gestart met onderwerpen uit de cursus van Pagatino, van de VADA. En daarna beginnen we dan met de lessen van Fit Teens. Dus het is een combinatie. Ja. En dan zullen de kinderen dus gedeeltelijk in een klaslokaal heel veel doelopdrachten doen, een beetje huiswerk ook. En daarnaast gaan ze gewoon elke week de sporthal in om aan het werk te gaan. Bom, assim, nós temos tieners, né, Fit Teens, inscrever e participar de bomba bomesa de inovação, mostrar como viva muito mais saudável. Então, inscrever e participar do programa aqui.